Goedemiddag dames en heren. Waarom verzamelen wij vandaag op het Damplein te herdenken en te protesteren? Ik ga erover kort vertellen. Vandaag 5 februari is een pijnlijk herdenkingsdag waarop het Gulja bloedbad 26 jaar geleden door de Chinese regering plaatsvond en het Oeigoerse volk terroriseerde als een van de meest bloedige repressies in de recente geschiedenis. Het kan niet uit de herinneringen van de Oeigoerse natie vergeten worden. Gulja is in de Oeigoerse staat waar de Oeigoerse onafhankelijkheid werd uitgeroepen en de Republiek Oost-Turkestan werd opgericht op 12 november 1944. Dus voor de Chinese regering is deze stad altijd een gevoelig gebied geweest. Op 5 februari, 26 jaar geleden, werd een vreedzame demonstratie gehouden onder de leiding van de Abdelmajid in Gulja om hun ongenoegen te tonen over het Chinese beleid van het verbieden van de Oeigoerse Maghreb voetbalbijeenkomsten, het met geweld overplaatsen van de Oeigoerse kinderen en de meisjes naar de Chinese provincie op het vasteland en het wel in niet-toestand van controle van de wijdverbreide drugsmisbruiken in de regio. Deze vreedzame demonstratie eindigt in een bloedbad door de Chinese gewapende politie en de soldaten met een machinegewepen, brandbomben en de politiehonden. 2 weken lang werden de noodtoestand in de straat van de belegde politie beleg afgekondigd. Werden luchthavens en de busstation gesloten. Werden alle hoofdwegen naar de stad geblokkeerd. En werden alle huizen in de stad doorzocht om de duizenden onschuldige jonge mannen te arresteren. Gevangenissen, detentiecentra met koude en de kleine kerkers in de regio waren verpakt met de Oeigoerse jonge mannen. Later werden al deze mannen verzameld op een openbare plein op sneeuw in de ijs. Dwongen hen bloedvoet te lopen en sproeiden ijskoud water en het lichaam, waardoor hun vinger en de benen bevroren en later werden geamputeerd op bevroren tot de dood. Alle leiders van deze demonstratie krijgen de doodstraf en de aanhangers zitten na 26 jaar nog steeds in de gevangenis tot op de dag van vandaag. Elk jaar op 5 februari protesteren wij Oeigoeren over de hele wereld herdenken van Gulja massacre en de rouwen wie om de degenen die zichzelf hebben opgeofferd voor de vrijheid en misdaden en de genocide van de China tegen de Oeigoeren in de afgelopen 74 jaar. En de vandaag maar de kant hebben gesteld. Hartelijk bedankt voor jullie aandacht. Fascist China! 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 Terrorist China! Terrorist China! Terrorist China! Terrorist China! Terrorist China! Terrorist China! China stop genocide! China stop
Stop genocide! China!